We maken allemaal wel eens gebruik van geneesmiddelen, zoals deze. Bijvoorbeeld wanneer we last hebben van hoofdpijn of ons niet zo goed in ons vel voelen. En wanneer we dit doen, staan we vaak niet stil bij de gevolgen van deze geneesmiddelen op de rest van ons lichaam. Aangezien we er allemaal van uitgaan dat deze geneesmiddelen toch wel goed gescreend werden alvorens ze op de markt werden gebracht. Maar wat als ik jullie nu vertel dat een aantal van deze geneesmiddelen na langdurige inname toch nog steeds tot zeer ernstige leverschade kunnen leiden? Zoals bijvoorbeeld steatosis, een leverziekte die gekenmerkt wordt door de opeenstapeling van vetmoleculen in de levercellen. Schokkend, nee? Dat moet toch beter kunnen? En dat kan ook inderdaad, door gebruik te gaan maken van liver-on-chip systemen. Ja, je hoort het goed. Systemen waarbij we de lever gaan nabootsen op een chip. Dit zodat we het effect van medicijnen kunnen gaan onderzoeken zonder gebruik te maken van dieren of mensen. De huidige liver-on-chip systemen maken gebruik van de optische fluorescentietechniek. Dit is een techniek waarbij fluorescerende kleurstoffen worden gebruikt om de moleculen waarin wij geïnteresseerd zijn te gaan visualiseren. In het geval van leververvetting zouden we dus een groene kleurstof gebruiken om de vetmoleculen waar te nemen. Maar deze kleurstoffen zijn vaak toxisch voor de cel, wat het gebruik en uitlezen van een dergelijke chip moeilijk maakt. Daarom willen wij graag deze optische fluorescentietechniek vervangen door Raman-spectroscopie. Raman-spectroscopie is namelijk een labelvrije techniek, die dus niet gebruik maakt van die toxische stoffen, maar van de interactie van licht met materie om de stempelsamenstelling te achterhalen. In mijn onderzoek ga ik dan voornamelijk op zoek naar hoe we dit toestel het best instellen om gezonde van vette levercellen te onderscheiden. En dit alles met als doel dat we in de toekomst tijdens het ontwikkelingsproces van geneesmiddelen kunnen gebruik maken van liver-on-chip systemen met Raman-spectroscopie om ervoor te zorgen dat minder mensen lijden aan leverschade ten gevolge van medicijnen. En dat wij allen met een gerust hart onze pijnstillers kunnen innemen wanneer we nog eens last hebben van hoofdpijn.